Sinterklaasjournaal met Arthur de Koning. Hallo jongens en meisjes. Leuk dat jullie weer kijken naar een kerstverse aflevering van het journaal. De bron voor het Sint-nieuws in november en december. In de vorige aflevering hebben we kunnen zien dat de baretspel de voorraad van de Sint is gestolen. En daarvoor waren ook al de chocolademunten verdwenen. Dus het is eigenlijk best wel een rommeltje. Gelukkig is er ook goed nieuws. Pieter zijn druk bezig met de voorbereidingen van het grote feest. Het grote geheime feest voor de Sint. We hebben weer een volle aflevering voor jullie klaarstaan. Dus laten we snel beginnen. We gaan direct van start door een verbinding te maken met het Sinthuis. Misschien zijn ze al wat wijzer geworden over de diefstallen. Goed dat je me erbij gehaald hebt. Ik ben namelijk echt een expert in het vangen van boeven. Ja, dat hoopte ik eigenlijk al op. Wat denk je ervan? Nou, als ik hier een beetje om mij heen kijk, ja? Dan denk ik dat we te maken hebben met ja? Een hele sluwe boef. Dat had ik je ook nog wel kunnen vertellen. Ja, en dat hij naast de veren ook de baretspel heeft gestolen. We zijn dus nog geen steek verder. Maar, wat jullie misschien niet gezien hebben, is dit lege zilverfoliepapiertje hier. Welke? Deze, hier. Die is van een van onze munten. Dat betekent... Dat de boef die de munten gestolen heeft, ook hier de boef is. Maar, wie is het? Dat weet ik niet. Het is niet veel, maar het is in ieder geval iets. Een aanwijzing. Maar wie zou er nou iets hebben aan die munten, veren en baretspelden? Dat is een hele goede vraag. Misschien komen we er straks wel achter. Nou ja, we geven ze gewoon even wat tijd om onderzoek te doen. Gaan wij in die tussentijd even bij de audities kijken. En even een beetje rustig gaan allemaal. Iedereen komt aan de beurt. De stemmen van de instrumenten gaan even buiten doen. En wil iedereen zijn showdieren in bedwang houden. Dank u wel. Waar ben ik aan begonnen? De volgende groep mag. Wie hebben we dan? Ja, loopt u rustig door. Ja, helemaal goed. Fantastisch. Ja. Oh, ja, nog één. Kom niet delen. Ah, ja, nog één. Ja, loopt u ook maar door. Oh, zo. Nou, goed zo zijn, hè. Nou, die blazen wel door, denk ik. Ah, een band. Wat leuk. Zijn jullie er klaar voor? Ik zou zeggen, rocken maar dan. Yeah. Net ook daarachter, super. Ja, ik ben helemaal... Wauw, ja, ja, top. Ik denk dat het maar tijd is om jullie direct naar de finale te sturen. Heeft ze nu... Wat? Sinds wanneer hebben we dat? Ja, en wie mag dat allemaal weer opruimen? Ja, die goede oude plan, Piet. Ja. Nou, weet je wat... Ik ga een kop chocolademelk drinken. Wauw. Zo, die band die was ook wel echt goed hoor. Oh, dat wordt nog een hele spannende finale. Ja, één ding is in ieder geval zeker. Het gaat een geweldig feest worden. Daarover gesproken. Volgens mij was Fantasie Piet ook iets aan het doen daarvoor. Kijk maar even mee. Fijn dat je met me mee wilde, Pietje, letterlijk. Goed dat ik nog mocht komen na dat dingetje met die uitnodigingen. Ach, dat is toch uiteindelijk opgelost? Ze worden nu gewoon via de schoenen bezorgd. Veel makkelijker. Ah, oké, dat is fijn. Maar goed, wat wilde je precies doen? Naast het optreden voor de Sint moet er natuurlijk ook tussendoor muziek komen. Oké, en hoe wilde je dat doen? Nou, ik heb een afspraak met een hele goede DJ. Zij wil misschien wat luisteren op het feest. Ah, misschien wil ze dan ook wat muziek opzetten. Ja, dat ook.
Hoi, sorry dat ik zo laat ben. Ik was nog net even druk aan het draaien. Op een groot feest. Nee, eigenlijk in mijn keuken. Ik heb net pannenkoek op. Die moet je natuurlijk ook even op tijd omdraaien. Nou, daar heeft ze wel een punt van te zien, Piet. Nou, maar goed. Wat voor een soort feestje wordt het? Edie's party, kinderfeestje, bejaardensoos. Maar wat voor een thema het ook is, ik ga niet verkleed hoor. Oh, nee, dat is het niet. Nee, het is een feest voor Sinterklaas. Een verrassingsfeest. Dat is wel heel tof. Hoe oud wordt de jager? Ja, dat is een dingetje. Oh, ja, de leeftijd kan wel gevoelig liggen. Geeft niks hoor. Maar aan wat voor een soort muziek zaten jullie te denken? Dansmuziek. Super hard! Nou, niet te hard. Er komen ook ouder mensen. Ouder dan wie? Dan jongere mensen? Oké. Jullie hebben een diverse gezelschap zo te horen. Maar ik kan wel wat in elkaar zetten. Wat vinden jullie hiervan? Gelukkig. Iets gaat er goed. Er is in ieder geval muziek op het feestje. Ah, dat is wel fijn. Over het feestje gesproken. Ik denk dat ik straks nog even mijn schoen ga checken. Ik heb nog helemaal niks gehoord. Ah, fijn. Terug naar de serieuze zaken, zoals... Oh, nee. Nee, we gaan nog niet over naar... Te laat. Het is maar goed dat ik zit op te letten, want ik had het idee dat ik misschien wel later in de show zou komen. Hoe dan ook, welkom bij Mee met René, met jullie enige echte eigenste... René van het NPC. René van het NPC. Oh, hij blijft catchy toch? Nou goed, de zaken van vandaag. Want ik werd gebeld door een Piet met een wel heel verwarrende boodschap. Paardenpiet, vertel. Ja, klopt René. Wij waren vannacht hier om schoentjes te vullen, hè? Volgens planning, even kijken hoor, bij wie waren we vannacht? Oh ja, de schoenen van Lianne en Anne en Peter, de laars van papa Martijn en de hak van mama. Komen we binnen, zie ik in plaats van 5 schoenen, 15 schoenen staan. Hè? Ja, nou, zo zaten wij dus ook, want normaal, we checken altijd alles, hè. Is er ergens een slaapfeestje, opa en oma op bezoek, vriendjes, vriendinnetjes, ja, hè. Het schoentje moet wel bij het goede cadeautje. Of andersom, hè, maakt niet uit. In ieder geval, ik weet het niet meer. Raar, het klopt toch eigenlijk altijd? Nou, ik denk dat ik jullie wel kan helpen. Oh, papa Martijn, vertel. Nou, ik zet altijd 1 schoentje neer, dan vullen jullie dat ook. Maar, ik dacht, als ik er nou een paar bij zit, heb ik wat meer pepernoten. Een paar? Eentje zeg ik nog oké, maar 10? Ja, sorry. Papa Martijn, volgens het wetboek van het NPC moet u dan voor straf 3 extra liedjes zingen vandaag. 3 liedjes? Het spijt me, regels zijn regels en ik voer ze maar gewoon uit. 3 liedjes. Zo, zien we nog eens een keer een harde kant van René. Ja, je kunt dit niet zomaar in je schoenen gaan bijzetten als volwassene. Dat is oneerlijk. Ja, kinderen doen het ook wel eens, maar dan kunnen de pieten er wel om lachen. Knopen ze de veters aan elkaar of verstoppen ze een van die schoenen op een hoge plek. Nou ja, goed. We gaan nog even gauw een kijkje nemen in het Sinthuis. Kan nog wel. Er moet hier toch ergens een aanwijzing te vinden zijn. Dit lijkt wel een handafdruk, maar veel te klein. Meer iets voor een kat of zo. Oh! Oeps, ik ben in de verkeerde kamer, denk ik. Olivia? Deze ezel hier is wel eens eerder verkeerd gelopen. Sst. Wat kom je hier doen? Ik dacht dat de halve finale voor de show dat die vandaag al was. Maar ja, ik denk dat ik verkeerd ben gelopen. Ja, nee, daar moet je nog eventjes voor wachten, inderdaad. En dit is ook niet de auditieruimte, hoor. Dit is de werkkamer van de Sint. Oh ja, oké. Okay. We bellen je anders wel, hoor. Ja, is goed. Heel erg bedankt. Tot snel.
blijft een vreemd duo. Ah, echt iets voor die maffe poppenspeler om te vroeg te komen voor de volgende ronde. Nou ja, we gaan er in ieder geval weer snel nog een keer zien. Die halve finale komt wel echt dichterbij. Voor nu hebben we nog maar tijd voor één item. Zit je klaar? Piet, of niet? Hallo allemaal, hier Sophie voor Lokaal Sint-Klaarsnel. Voor Piet of niet? Ik kan zeggen, het is hier helemaal pietvrij. Helaas, terug naar Sion. Ah, jammer. Ik vind het toch altijd wel weer jammer als er geen Piet in Piet of niet zit. Hopelijk in de volgende aflevering wel. Kijken jullie dan ook weer? Doeg!